Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Hoi, daar ben we weer. Met al je mooie en spannende avonturen. Hé, hey, Romke, wat bloest? Mijn kousje. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint hier. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een spin in een hoes. Wat mee? Tomke en Romke ken je het net naar boetenta. Het raint en het waait heel hut. Cornelia zit achter haar laptop. Doet een grauwe mig boppen haar hollen. Wat mee? Zo ken ik dat werkje. Nee, net op mijn neus zitten gaan. Cornelia wil de mig pakken, maar de mig vlucht gauw omheeg. Giet het weer bij haar eer. Zal ik die mig eens even voortjaaien, Cornelia? Toe, mig, hup, kss, naar boetenta. Nee, let maar, Tomke. Hij zit nou op het plafond. Nou, ik ga eerst simmer een werkje hier. Ik ga lekker op een bank lezen. Je mag zelfs wel drinken pakken. Cornelia leidt op een bank. Even letter gaat het van... Wat is Cornelia, een sliepkop? Ze liek het wel een bargje. Zullen we wat drinken nemen, Romke? Katoost. Oké. Tomke gaat naar de keuken. Hij doet de door van de kast hiepen om 2 bekers te pakken. Maar wat is dat nou? Er zit wat in de kast. Het is zwart en het had een hele protte poortjes. Romke, kom gauw. Er hing het een zwart beest in de kast onder planken. Die wierde juist nog net. Dat is een spin, Tomke. Sst. Cornelia sliept nog. Een hele grote spin. En, Tomke, spinnen eten miggen. Ik weet wat. Die spin, die kan de mig van Cornelia vangen. Verrassing. Ja! Romke en Tomke drinken gauw de ranja op. Doet Cornelia in de kamer. De mig zit nou op de voet van Cornelia. Hoe zullen we de spin vangen, Tomke? Oh, ik weet al wat. In een glazen potje. Tomke rent naar de garage. Hij pakt een leeg jampotje van de planken. Zo. Dan rennen ze weer om naar de spin. Kom maar in het potje, spin. Dan kerst mooi de mig van Cornelia vangen. Oh, wat had die spin een protte pootjes. Ik heb een fjouwer. En die spin die had volle meer. Tja, 1, 2, 3, 4. Jee, het binnen wel 8. 8 kriebelpoortjes. Dat is... Nou, dat is wel haast 2 handen vol. Tomke houdt het potje onder de spin. Voorzichtig jouwt Romke de spin een truwke. Hup, vloep. Ja, de spin valt in het potje. Ja! Sst. Cornelia sliept nog. Heel stil sloepen Romke en Tomke naar de bank. De mig vlucht omheeg. Tomke houdt het potje op een kop. Ploep. De spin
valt op de buik van Cornelia. Doe maar, Spin. Maar gauw mee gevangen. Romke, het ruimt niet meer. Zullen we in de tuin watchen? Romke en Tomke gaan naar boeten toe. De spin begint te rennen. Oer de buik van Cornelia. Hij klimt oer een arm en oer haar schouders, zo oer het kin, op haar noos. Tot Cornelia. Tomke en Romke loeren terug het ruut. Tomke, sjoch. De spin klimt op een noos van Cornelia. Ja. Kriebel, kriebel, kriebel doggen de 8 poortjes van de spin op Cornelia haar noos. Wat zit er op mijn noos? Wat is dat? Een spin! Er zit een spin op mijn noos! Wat spin? Cornelia shit van de bank. Ze slaat met de voorpoorten en draaft naar boeten. De spin zit nog heel tijd op haar noos. Oh, Tomke, Romke, help! Een spin op mijn noos! Nou, hij doet niet, ja, Cornelia. Spin binnen leef. Oh, hij valt in het gas. Zit die spin echt net meer op mijn noos? Nee, echt niet. Echt niet. Nou, ik begrijp er niet van. Hoe komt die spin nou op mijn noos? Of vindt de Jem er soms meer van? Romke en Tomke krijgen een rode kleur. Wij willen die verrassen, Cornelia. Nou, mooie verrassing, ja. Die spin, die koer dan die vervelende mig voor die vangen. Ja, spin met de migjes vangen, ja. Ja, Maar geen kangeroe. nee. En de mig, die is gauw naar boetenvlein. Want hij is bang voor spin. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Het mobieltje. Een mobieltje is een telefoon. Een mobieltje is heerlijk. Overal is er mij bellen als het mat zelfs op de fiets. Hallo, mij Rikst. Dat doe ik dan altijd. Ja. Ja, los. Waar de draak van zou er hellen, want dit is mooi waar op de draakje vleem. Oh, het waait dat het rikkert, dus op soort moet de hut waaien. Ja. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Weer een krekkel week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Taartdieven. Marieke haar mem viert haar jiddy. Maar net mooi Marieke. Nee, ze giet op stap met een vriendin. En Marieke slipt een nachtje bij Pierendy. Marieke haar mem had wel een lekkere taart bakt voor haar jiddy. Een hele lekkere. En te jaren had ze daar een stukje van eten. Een lietstukje maar.
De rest van de taart neemt Marieke mee naar Pier om daar ook een beetje feest te vieren. Pier zijn mem zet de taart in de koelkast. Morgen bij de koffie zal ze hem snijden. Marieke kan nachts de sliep net goed te pakken krijgen. Het is al midden in de nacht, maar nog is ze kleer wekker. Ze had krek de klokje het, 2 uur. En het is krek of je het ze echt nog wat oors. Pier! Pier! Word eens wekker. Wat is er? Bist wekker? Ja. Ik jedde wat. Onder. Wat dan? Krekt als kon er een door, iepen en dicht. Hoe laat is het? 2 uur. Je meid en die ben al lang op bed. En toch weer er wat. Een dief? Ik weet het net. Slipt de stoel al. Ja. Ik kan net sliepen. Bist bang? Ja, oors net, maar nou jedde ik wat. En ik dacht, Kom, we zorgen even of er wat is. En als er niet is, wat dan? dan nemen we een stukje van de taart. Ik heb wel zin om wat. Ja, ik kijk wel. En het is mijn taart. Hoort mij maar beet. We doen het licht net aan. Hark, daar weer het weer. Ik jedde weer wat. Shit. De trap. Die kreeg het. Maar als er nou een is. Sst. Stil nou. Net meer praten. Ik zie wat. Wat dan? Daar. Onder het door van de keukentrog. Zo. Daar is geen lucht. Pier, ik ben bang. Ik weet gewoon net. Sst. Stil nou. Ik tocht het door op een kier. Nee, Sst. Daar zit hij in. Pier. Kom, je wij. Wie wat je mij tel je? Die is er al. Hé? Die is er al. Het is uw heid die daar zit. Wat dat er dan? Taart eten. Oh. Zullen wij hem even schrikken letten? Ja. Wat mat het daar? Help! Oh, ik ben jammer. Oh, gelukkig. Oh, apenkoppen. Wat liet hij in mij schrikken? Wat doet hij je midden in de nacht? Ik moest even naar de wc. En toen kwam ik terug de keuken en toen dacht ik om die taart in de koelkast. En ik dacht, sorry wel, zal lekker wezen. Ja, Marieke kan dus wel wat wies maken, hè? Oh. Nou, dus toen dacht ik probeer je even een stukje. En, is het lekker? Ik weet het nog net. Ik ga nog een stukje nodig om het zeker te weten. Een lietstukje, maar... En? Wist het nou zeker? Nou net zo goed. Ik moet eens een wat grutter stik hebben. Wil je hem even sproeien? Jawel. Graag. En? Lekker? Ik weet het nog net. Jou meer maar wat meer. Ja, mij ik. Ik maak nog wat beter prillen. Ja, maar dat mem nou op bed leidt. Die denkt alleen maar om de lijn. Nou, dan kunnen we het laatste stukje ook wel opbieden. Ja, dan is vol beter voor haar. Als de BMW's van het bed komen, had Piersie mem de tafel al ree. Croissantjes, zoeker en krentenballen, een eiken
Het bin alleer lekkere dingen. Eet er maar goed van, jongens. Er is genoeg. Ik hoor niet. Ik heb echt geen honger. Ik neem alleen nog maar een glas molken. Wat zullen we nou beleven? Ik had de lekkerste dingen in huis hellen en je hem hoegen niet. Nou, maar dat is een rare boel. Hoe kan dat nou? Het is echt al zonder eten aanzet. Wat mankeert er om in eten? Niet. Maar ik zit nog vol. Vol? Nou, dan hoeg je maar snack in taart. Kist die taart wel weer maar de hoesten nemen, Marieke? Werden die trouwens bleun? Hij stiet net meer in de koelkast. Misschien hadden we hem hoezenwest vannacht. Ja, of taartdieven. Taartdieven? Huh? Wat zei je nou, taartdieven? Ha, ha, ha. Ja, vanzelfs. Taartdieven, waar wit? Maar dan moet het wel een bjusterbaarlijk lekkere taartwest ha. Waar zou er meer van weten? Misschien, heid? Ja. Daarom moet ik in eten. Ik zal hem maar eens een belly dat er eens even bij de bakker omgiet om een nieuwe taart voor u. Want wij hadden niet het hoorn. Wij? Nee, ja, wij. Dat binnen Lietse, Lies en ik. De enige twa die er vannacht net al west ha. Hoi! Ja. De toskedokter. De toskedokter. De toskedokter. De toskedokter. De toskedokter. Het is bij de toskedokter. Die snel het gebit. Of wij in een kies of dos en nog een gatje zit. Zie ik, dat zie ik. Ja. Sjoe, dat is hard. Bij de toskedokter. Ja, maar waarom? Die zocht naar het gebit. Had er in de kiezeltos, kiezeltos, kiezeltos. Kat er in de kiezeltos en nog een katje zit. Sjoe, dat is hard. Bij de toskedokter. Mooi, de molenwiet. Het is een flinke vent. Hij kijkt als de klerenzaas, klerenzaas, klerenzaas. Hij kijkt als de kleren zaast, vers al iets present. Mooi. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.